Jackie op die beat. Awe, die is Brieke op Lirieke. Ik is Keister Blakey Groot. En als zij zeker zit ik Groot, ik waar niet. Welkom bij Brieke op Lirieke. Als het de eerste keer is, als je reeds was, welkom terug. Welkom back. Ne? Voor jullie loyal mensen, jullie mensen wat mij goed is, kijk. Welcome back. I highly appreciate it. Als je nog subscribe bent, please feel free to subscribe. Raak part van die Brieke Lirieke familie. Ne? Hier bij Brieke op Lirieke Reactions. Ne? Welkom. Los een comment. Please don't forget to comment. At least los een comment. En at least los een like. Als je like wat ik doe. No? Radio Eerste Rivier. Jullie weten mij. Ja, mijn radiostatie. Radio Eerste Rivier. Nummer 1. Onder radiostatie in die kapen. Online. Nummer 1. No? Stereo music naar Radio Eerste Rivier toe. Alle informatie is hier. Ik zie het bij elke reaction. Zie ik het. Stuur jou goed naar Radio Eerste Rivier toe. Right. Oh yes, dit is één ding wat ik altijd vergeet om te zeggen. Elke song wat ik op het act, in die comment, in die description hieronder, gaan ze die link krijgen naar die song toe. Dus als het klaar is, hier gaan ze die song uit. Maar als je kan gaan kijken, elke video zet ik maar reeds die link uit naar die song toe. Dat is altijd die zo, always. Ne? Vandaag in die act oos op Mr. Rule, die gouden stuk. Hoor die naam, my bro. Mr. Rule, die gouden stuk. Ne? Featuring Miss Bubbles. Miss Bubbles is van die top MC's aan die ooskapen. Als het komt met female MC's, nou, hij is definitely number one. Ik denk ja, als iemand boven kan aan, niet zoveel ik gezien het. Ne? Miss Bubbles. You can argue and you can disagree with me. I'm just saying what I see. Ne? Right. So, die twee samengekomen. Jij was mijn net. Het klinkt weer naar liefde. Jij was mijn net. Het is met een love song weer, break-up weer. Right, dus wat is het die twee? Loyalty Records. Ik ben alleen nog voor wat ik wou net zeggen. Zij weet, ik was lief voor jou. En ik weet het. Ik was. Als een man gebjal wordt. Ik was lief voor jou. En ik weet het, diezelfde gevoel. Als net, aan hierdie geval is liefde net niet genoeg. Of misschien net niet voor ons. Ik wil niet meer mezelf zeer maken. En elke keer strijden en bekleinen. So kom eens vergeet me niet van ons. Ach, jij kent ik ook, bro. En bekleinen, so kom eens vergeet me niet van ons. Hoe toen ze gekomen? Jij was mijne. Jij was mijn bravo liefde. Jij was mijne geweest. Hoe toen ze gekomen? Zij heeft nooit tijd gemaakt voor mij. Hoe ken ik als ons blijft strijden? Maar jij was mijne geweest. Dat is een goede vraag wat hij vraagt. Hoe kan ik tijd maken voor jou als blij strijden bekleed? Gedankt, dat was liefde, maar lijkt voor mij dat was ie. Ik heb me alles hier gegeven, maar dat was nooit genoeg ie. Al wat ik er geniet, was your love en net zo honesty. Jouw brazen was eerste. Phone en brazen. Gedankt, dat was liefde, maar lijkt voor mij dat was ie. Ik heb me alles hier gegeven, maar dat was nooit genoeg ie. Al wat ik er geniet, was your love en net zo honesty. Jouw brazen was eerste, was ik dan net de optie. Zij haal mij uit mijn comfortzone om mij weer zeer te maken. Teleurgesteld is ik in jouw gedankt dat zij is different. Mezelf het even question van ik denk dat hij als fout met mijn reality was. Dat zij was een fout voor mij. Ja, bro. De reality is, zij was een fout voor mij. Mezelf het even question van ik denk dat hij als fout met mijn reality was. Dat zij was een fout voor mij. Support het zich niet. Zij toen denk hij was fout met haar kant, hij is die fout. Question van ik denk dat hij als fout met mijn reality was. Dat zij was een fout voor mij. Support het zich niet. En net zoals dat heb ik gestaan bij jou tot op en wat ik gezien het. Alles is excuses. Mijn jaren zei dat ik me niet aan kijk als een enemy. Hoe doe ik het bouw van voor mij was hij everything. Flow, nice. Bubbles. Mijn jaren zei dat ik me niet aan kijk als een enemy. Hoe doe ik het bouw van voor mij was hij everything. Met alles binnen mij is jij die een wat ik getrast heb. Met alles binnen mij heb ik gebed dat ons kon laat worden. Met alles binnen mij is ik kan pijn, maar ik kan varen. Maar hoe toen ze gekomen, ja van zij was mijn alles. Jij was mijn... En break-ups, dat pijnlijke ding, joh. Varen, maar hoe toen ze gekomen, ja van zij was mijn alles. Jij was mijn... Jij was mijn bravo liefde. Jij was mijn geweest. Hoe toen ze gekomen? Zij heeft nooit tijd
tijd gemaakt voor mij. Hoe ken ik als ons blijft strijden? Maar jij was mijn enige wil. Hoe toen zie gekomen? Jij was mijn enige. Jij was mijn braaf vrouw liefde. Jij was mijn enige wil. Hoe toen zie gekomen? Zij heeft nooit tijd gemaakt voor mij. Hoe ken ik als ons blijft strijden? Maar jij was mijn enige wil. Hoe toen zie gekomen? Waar kan ik beginnen? Wanneer het donker, wanneer doen we wat je in? Samen. Oh, die van mij is autotune een beetje af. Nou. Die filter wat hij gebruikt wordt, is een beetje af. Het is moeilijk om te horen wat hij zegt. Als hij die man zijn style is, oh good and well, but van wat ik hoor van mij, is hij een klein beetje af daar. Wanneer het donker, wanneer doen we wat je in? Samen. Altijd was jij. Nou wil je jezelf van mij afsnijden. One blik moment, sorry is ons afscheid. Niks van celebrate, die gevoelens devastate. Wat is daar nou, de maken ze voelen dat is klaar. Communicating silent, strijd raakt no violent. Presence empty, de happy en ik blurry. Glaas in de TV, bloed. Ja, raak violent. Als hij is het zo raak, bro. Yes, zo glazen, TV stukkend manier. Huh? Strijd raakt no violent. Presence. Daar zie je die man eigenlijk strijderij violent. Glazen wat spat in die TV. En dan weet je, allemaal het flatscreen TV. Dat is een oude TV dat ooit gaat. Die tube TV wat ik kan breken. Flatscreen TV manier. Wat is daar nou, de maken ze voelen dat is klaar. Communicating silent, strijd raakt no violent. Presence empty, de happy en ik blurry. Glaas in de TV, bloed in mijn niezie. Eng op jouw gezicht, de wil tranen lopen stromen. Ik sla niet aan de vrouw, dus je aan de view zelf. Loop uit mijn leven uit, ik wil u niet meer zien. Nie. Gezicht op gezicht, neem me doe het en die oor terwijl is. Oeh, voor je tijding. Tijding is alles zo is. Maar die man zegt, ik raak je een vrouw mee eens. Ik slaat je een vrouw mee eens. Loop uit mijn leven uit, ik wil u niet meer zien. Nie. Gezicht op gezicht, neem me doe het en die oor terwijl is molly staan en kijk. Neem me tranen in die oor. Doe Zo, dat is kennis betrokken. gezicht op gezicht, neem me doe het en die oor terwijl is molly staan en kijk. Neem me tranen in die oor. Doe kom het met me bij. Als beter dat ons bij is, kijk de beste voor ons aan. Ben je kennis waar daar onderlijk scary. Selfies, broeden, beslecht. Ik ga niet doen, laat het serie van mij neer. Kijk je draai me woorden zeer. Daar denk ik van jou gebruik. Ja, het wijs ik weer. Ik heer die al die tijd, maar wat ze bezigheid man. Ik deed die. Kosten van je leven, kom het weer uit. Denk me naar zeg plus jij en die smallies. Die weer van gaan kennen, gooi zoals over die story. Ik zei die is liefde wat is binnen in hem glory. Als mijn de roelie go is stuk, in mijn babbel baby. Met hij realiteit love story. Nou weet jij, die happy ending is die altijd daar niet. Hoe doen ze gekomen? You know, this is a typical love story wat hij uitgewerkt heeft. Vales. Die video en dan raak je strijderij violent. Vrouwmensen. Kan het vrouwmensen is gevaarlijk, bro. Nou weet jij, die happy ending is die altijd daar niet. Hoe doen ze gekomen? Zie je, Mr. Gauwstuk, ik weet niet waar je, als hij je way van zingen, but if you listen to that, specifically that last part, daar was die keychains, ne? Dijk van mij personally klinkt hij niet recht. Als gevolg van die autotune wat je gebruikt daar. Nou weet jij, die happy ending is die altijd daar niet. Hoe doen ze gekomen? Jij was mijn Jij was mijn braaf vrouw liefde. Jij was mijn enige Hoe wil. doen ze gekomen? Zij heeft nooit tijd gemaakt voor mij. Hoe ken ik als ons blijft strijden? Maar jij was mijn enige wil. Hoe doen ze gekomen? Jij was mijn enige. Jij was mijn braaf vrouw liefde. Jij was mijn enige wil. Hoe doen ze gekomen? Zij heeft nooit tijd gemaakt voor mij. Hoe ken ik als ons blijft strijden? Maar jij was mijn enige wil. Hoe doen ze gekomen? Jij was mijn enige. Jij was mijn enige wil. Jij was mijn braaf vrouw liefde. Jij was mijn enige. Hoe doen? Jij was mijn enige. Hoe doen? Jij was mijn enige Zeg mij, hoe doen ze gekomen? Loyalty Records. Right, dat was een reaction op Mr. Rule, die gouden stuk featuring Miss Bubbles. You know, that's maar dan vertel ik het mooi, hulle bring het mooi oor, waar hulle sê, you know, how did we get here? Sy was myne, ek was joune, sy was vrou lief,
Of was lief vir mekaar, maar tyd maakte verkeerd vir die braas. En dat is baie belangrik om 'n balans te aanhaf. Ouens, julle wat so rip, los die rip. Oh, los die rip. Pau, weet jy hoe verhouding los die rip. Ik like die story. Daar is het wat dit Briek op de Keister blik. The greatest reactor of all time met de reaction op Mr. Who, die gouden stuk featuring was Bubbles. Jij was mijn loyalty records. Stay black.